Michael, kijk eens. Ik heb alvast een cappuccinootje voor je. Ja, lekker. Hoe is het ermee? Ja, goed. Ja? Koud. Koud, het is koud, Hartstikke dat koud. wel. Maar Ja. wel gezellig. Ja, wel Want we hebben hier gezellig. afgesproken op een bijzonder Ja, voor bijzondere mij een plek. heel bijzondere plek, ja. Kan je er wat meer over vertellen? Ja, het is het homo-monument. Ja. Ja, je zou het niet zeggen, maar ik ben homo. Oh. Ik val op mannen. Ik ben een drag queen. En ik ben een voorvechter natuurlijk van alles rondom de regenboogcommunity. Ja. En vanuit hier wordt natuurlijk ook de Pride-walk georganiseerd. Voor de slachtoffers van vroeger, maar ook de slachtoffers van nu. Ja. Dat is heel belangrijk dat we die niet vergeten. Je hebt hier natuurlijk ook leuke momenten op het homo-monument. Bij de Pride heb je grote feesten. Ja. En dan hebben we ook Drag Olympic. En dat is eigenlijk voor drag queens. En die gaan dan allemaal spelletjes doen. Ja. Dus we komen hier bij elkaar om het ook heel leuk te hebben. Daar wordt hier wel heel veel aan gedaan. Dus als er iets gebeurt, dan komen we wel hier bij elkaar om bloemen te leggen, kaarsjes te doen. Ja. Wat gaan we eigenlijk nog meer doen vandaag? Ja, overdag loop ik er zo bij. Ja? En 's avonds ben ik natuurlijk een ware nachtvlinder. Ik ga de make-up in en ik ga gewoon optreden. Met mijn gebrekkige Engels moet ik Engels gaan praten. Vind je het spannend? Ja, ik vind het wel spannend omdat ik de eerste keer is na jaren dat ik terug ben in de reguliere dwarsstraat om te werken. We hebben nog een flinke dag voor de rug. Oh ja, zeker. Die make-up zit er niet 1, 2, 3 op, hè? geloof ik gauw. Dat was er maar zo'n feest. Ja, ja. We zijn in de Rembrandtsplein, waar ik eigenlijk het grootste deel van mijn carrière op het Rembrandtsplein en eromheen ben geweest. Ja. Hier is ook de bekende Lellebel, de drag showbar. Het is natuurlijk nu een bar voor iedereen. Ja. En daar ben ik begonnen als klein kindje. Dat was voor jou de plek. De kennismaking met de dragwereld. De dragwereld. Ik kwam daar binnen, ik weet nog heel goed, als een klein leuk jongetje. En toen kwam ik daar, toen stond er een Indonesische drag met zulke make-up, zulke hakken. Stond daar lekker me af te blaren toen ik binnenkwam. Ja? En uiteindelijk vond ze me zo schattig dat het mijn dragmama is geworden. Niet? En ik ben dus daar gaan werken in de Lellebel. En je dragmama, wat houdt dat precies in? Een dragmoeder houdt eigenlijk in dat diegene jou het vak leert. Qua make-up, qua optreden, maar ook er is in moeilijke tijden. Dus dan heb ik een probleem met familie, vrienden, is er wat. Dan heb je altijd een tweede moeder die altijd voor je klaar staat. Waar je verhaal kwijt kan. Ja. Dit is de plek? Dit is de plek. Lellebel. Het ziet er nu heel donker uit, maar anders hangen natuurlijk alle lampen en helemaal alles erop en alle glitter en glamour kan je hier vinden. De oude eigenaar heeft een lintje van de koningin gehad. Echt waar? Ja. Voordat hij dit heeft opgezet. Voor de betekenis wat hij heeft gedaan met Lellebel. Ja. En dat is natuurlijk denk ik wel ook een hele mooie herinnering. Daar waren wij allemaal bij. Zeker, prachtig. Ja. Dat was, mijn familie was er ook bij. En dat is allemaal hier tegenover in de Stopera is dat gebeurd. Dus het is deze hoek en het Rembrandtsplein is gewoon heel veel betekend in mijn leven. Ja. Waar heb jij je show vanavond? Nou, de reguliere dwarsstraat, ook wel bekend van de Regenboogstraat. En daar zijn nog steeds de kroegen en clubs van toen die tijd zijn er nog. Dus daar gaan we gewoon naartoe. Goed, voor je show is het natuurlijk belangrijk om goed te eten. Dus we wachten hier even op onze pizza. Tot die tijd stel ik even een paar korte vragen om je even scherp te krijgen voor je show. Daar gaan we. Dag of nacht? Nacht. Bruine kroeg of sterrenrestaurant? Bruine kroeg. Hoornse broeder of duivenkater? Hoornse broeder. Binnen de ring of buiten de ring? Buiten de ring. Tegenwoordig. Tegenwoordig. Oost of west? Zuid. Museum of theater? Museum. Bioscoop of concert? Concert. Winter of zomer? Tussenin. Ik hou van wintersport en ik ben gek op zonvakanties. Dus ja, lente ervan maken? Ja, lente. Ja. Maak een lente. Mayo of ketchup? Mayo. 100%. 100%. Top. Ja, ik moet je heel eerlijk bekennen dat mijn hele ijskast leeg is. Behalve dat ik denk ik 14 potten mayo erin heb staan en overal in elk hotel de mayo mee had. Maar ook verschillende mayonaise. Alles staat erin. Nu net in Londen heb ik echt alles meegenomen en meegejat. Want ik smeer overal mayo op. Overal? Overal. Hi. We zijn met een hele ploeg. Een hele ploeg? Ja.
En hier gaat het gebeuren. Ja, this is the place. Ja. Nou, gaan we eerst even lekker eten. Ja, top. Nou, aangezien ik je assistent ben vandaag, zal ik je koffer maar meenemen. Hè? Ja, graag. Tot zo. Ik moet het ook anders altijd doen, met 6 koffers. Ja. Kom. Ja. Zwaar, hè? Oh, dat is niet licht. Dat is niet licht. Nee, er zitten dan 4 jurken in. Oh, ik wil het niet eens weten wat en erin make-up. zit. Oh, kijk eens. Ja. Het is niet gek. Nee. Kan ik iets voor je doen? Dan moet je de koffer uitpakken, zeg maar. Hè? Nou, ik heb eigenlijk een theedoek nodig die vies gewoon mag worden. Die leggen we altijd neer om ons make-up op te leggen. Ik ga het even vragen boven. Ja. Ga ik weer naar boven. Een theedoek. Een theedoek. Heerlijk. Als ik hem zo heb, kijk. Dit is de uitsmijter. Ja. Ah, je moet Dat is zeggen, helemaal geweldig. die is wel prachtig. Ja, hè? Zeker. Dit is alleen maar make-up, oh. Eén tasje. Nee hoor. Oh. ik dacht dat het maar één was. Dan gaan we make-up doen en meestal is dat voor ons is dat het teken dat wij dus van onze mannelijke persoonlijkheid naar een vrouwelijke persoonlijkheid gaan. En dan neem ik altijd even rust om te schakelen, want het is natuurlijk een heel andere gedaante. En je moet ook aanstaan. Zou ik jou even met rust laten? Ja. Ben ik zo wel even terug voor de finishing touch? Dat mag. Je Wil mag ik een toch even oorbelletje zetten en dat is het. zien? Komt goed. Top. So I can focus, I just need to focus on myself. Yeah, you better go, go, go. Go, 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 go. So I can focus, I just need to focus on myself. Ja, kijk, hier kom ik helemaal tot mijn bloei. Kan dit vaker voor je doen? Ja? Ja, tenminste. Wel heel langzaam. Ja, ik ben niet snel. Zit hij zo lekker? Ja. Ja? Dat ziet er beeldig uit. Ja? Zeker. Zal ik je jurk even dicht doen? Dat ken je hopelijk wel. Nou, kon ik dat andere niet dan? Ja, dat is wel langzaam. Jeetje, ik vind het veel kritiek, moet ik zeggen. Ga even sneller, jongens. Ja, goed. Ja, dit is zo. Dit is kwaliteit. Nee, ik ben geen juwelenman, dat zie ik nu al. Ja, dan ben je niet meer gewoon, man. Nee, nou ja, goed. Dat is dan maar zo. Nou ja, Nou ja, goed. respect voor mij. Ja, dat zeker. Maar ook voor mij, hè? Ja, maar ik val op mannelijk, dus dat maakt niet uit. Jeetje, jongens, wacht even. Het mag wel ietsje strakker. Nog strakker. Ja. Nou, je bent nu bijna klaar met de finishing touch. Ja. Vind je het wat? Ja, zeker. Ik moet zeggen... Zou je me doen? Zeker. Ja, eigenlijk wel. Ja, ik jou niet. Dus een verschil. Ik zie jou er wel nog in, maar Ja? ik vind jou wel als vrouw. Oh. Ja, dat is een compliment voor mij. Dan heb ik het goed gedaan. Ja, maar dat Ja. ziet er ook echt goed uit. Serieus. Wat was je drijfveer om drag te gaan doen? Ja, ik was heel nieuwsgierig. Ik deed altijd theater. Dus ik was gewoon echt nieuwsgierig naar wat daar gebeurde. Ja. En in die tijd was volgens mij Big Brother met Kelly. Dus ik wist wel dat dat er was, maar ik heb het nog nooit gezien. Dus ik dacht gewoon, ik ga naar binnen. Ja. En daar ontmoet je je dragmoeder. Doet zij nog steeds drag? Ze is nu 54 Ja? en ze loopt op, maar niet overdrijven, zulke hakken. Echt waar? Ja, zulke hoog? hakken, zo hoog, rent ze nog steeds rond. Ik ben goed op weg met mijn 20 jaar in het vak, maar ik weet niet of ik... Nog 20 jaar? Nee. Nee? Oké. Nee, ik nog geen nee. Dat ga ik, nou, ik zeg nu nee. Maar ik zei ooit op televisie ook, ik doe het 5 jaar en dan stop ik. En nu ben ik toch ook 15 jaar verder. Is het ook omdat het zo zwaar is? Nou, het is natuurlijk heel erg lichamelijk. Inspanning door je knieën en je enkels, die gaan er wel van kapot. Ik droeg ook van zulke hakken. Dat kan ik niet meer. Ja, dat kan ik gewoon niet meer. Ik wil het ook niet meer, omdat ik denk, als ik iets breek, dan kan ik gewoon mijn vak niet uitoefenen. Ja. En het is ook voornamelijk nachtwerk, avondwerk. Ja. Dus als ik een boeking sommige heb, dan sta ik gewoon van 1 tot 's middags tot soms 3 uur 's nachts. Die heb ik wel bij zitten. Mensen zien altijd de leuke kant van drag, maar die zien niet dat er heel veel voorwerk in zit. Eigenlijk. Dus je bent niet zomaar van Michael Megan. Nee. En elk vak heeft natuurlijk iets wat niet leuk is. Nou, bij ons is het dat je dit... De voorbereiding is soms zo lang. Ja. Maar goed, Ja, als dit dan het resultaat is, ja dan mag het wezen. mag het best wezen. Ja. We hebben het net over de zware kanten gehad van drag. Ja.
wat maakt het er dan toch waard om het te doen? Ik heb altijd gezegd dat ik mensen een lach op hun gezicht wil geven. En een mooie avond op dag. Daarvoor doe ik het, maar ik wil ook met mijn drag iets over kunnen brengen. Ja. Bijvoorbeeld dat er gewoon wat er nu gebeurt, de gay-bashing, het gevaar ook er is. En dat kan ik overbrengen, beter in drag dan als jongen. Kan ik mijn verhaal kwijt. Ja. Dat lijkt me een prachtig streven. Ben ik daar wel heel trots op hoor. Ja. Ja. Nou heb ik een shotje nodig. Ik kan niet meer. Kijk, ik ben natuurlijk wel van mezelf, dus ik geef altijd free blowjobs. Zo ben ik. Nou, weet je, ik wil best helpen om haar te assisteren met make-up en zo. Maar je merkt dat er een enorme gewoonte en routine zit in zichzelf transformeren van Michael naar Megan. Dat, ja, ik kan niet zo heel veel anders doen dan haar make-up achter haar opruimen. Dus dat gaan we dan maar gewoon doen. En ik heb wel enorm zin om haar zo meteen te zien shinen. Dus ik denk dat dit wel goed is. Ga ik naar boven. Mrs. Megan. Dit is nu de tweede jurk van de avond. Je hebt hier nog Dat is 2 jaar. twee. Ga je ze allemaal aandoen? Ja. En waarom heb je dan 4 jurken bij je? Ik heb 4 shows gedaan. Er zijn 4 verschillende. En waarom heeft elke show dan een andere jurk? Ja, dat wil ik wel. Het is een hele dure hobby, zeg Ja. ik altijd. Soms hou ik minder over dan ik verdien. Want als je kijkt naar zo'n heel outfit, pruik, schoenen, panties. Pruik is 300, Ja, wimpers zijn 25 euro, ja, make-up, ja. schoenen, panties, niet Ja, vergeten, precies. heupen. Dan heb je er ook meerdere Heupen van van. 110 pond, ja. Ja, ik ben blij dat ik niks kapot heb gemaakt. Het ging dan wel langzaam, maar hè, het is wel nog heel. Ook wat waard. Oké, lieve mensen, ik word dus gevolgd door de camera vandaag. En we hebben ook een klein beetje een emotioneel gedeelte. Want afgelopen week is een vriend van mij, ook een drag queen, vermoord in Engeland. Die ging uit en ging een showtje weggeven. En hij kwam niet meer thuis, dus ze hebben hem gevonden in drag op straat. Een dag later. En dat is ook wel het wereldje waar wij in leven natuurlijk. Soms moeten we achteruit kijken en soms niet. En in deze wereld moeten we vaak achteruit kijken. Helaas, ik kijk sowieso vaak achteruit 's avonds. Maar dat is een ander verhaal. Daar kan je achterkomen na 12 uur. Maar het is heel belangrijk dat we niet vergeten waarvoor we staan. En dat wij nog steeds staan hier. En dat wij gezien willen worden. Toch? We willen gezien worden. We willen gehoord worden. Ook. En we willen gewoon onszelf kunnen zijn. We willen niet in hokjes geplaatst worden, toch? Nee, we willen gewoon naar buiten kunnen en gewoon denken van het is goed. We gaan niet omkijken. Dit nummer draag ik op aan mijn vriend die vermoord is afgelopen week. En we gaan dit gewoon doen, hè? Nou, Megan gaat hier achter mij nog even door. Voor ons houdt het hier op, of beter gezegd, voor jullie houdt het hier op. Want ik ga nog even naar binnen doorfeesten. Ik wil alvast Megan ontzettend bedanken, maar dat zal ik zo ook nog even binnen doen. Jongens, bedankt. All I do is work hard, no sleep, baby. All I do is work hard, no sleep, baby. All I do is work